groep in de race, Silverbound, approximately 16 riders. 70 dames dus de eerste groep in de wedstrijd. Noemen we bij deze het peloton. Als eerste zometeen op weg hier naar de klim. Als eerste op weg naar de verlossende geluid van de bel voor de laatste ronde. De laatste. Gaan we hier. De 17 dames dus, de eerste groep in de wedstrijd gaat zometeen weer aan de klim beginnen. Nog één keer die klim, dan de bel voor de laatste ronde. En op de arrivé liggen dan bij de aankomst aan het einde van de wedstrijd die dure puntjes en de secondjes. Puntjes voor het sprintklassement op de groene trui en de bonusseconden meetellend voor het overall klassement. Met dus die twee dames gelijk aan de leiding. Paula Ostistako en de Poolse Maria Okrusinska. Dat zijn de beide dames op dit moment virtueel beide in het geel rijden. First group in the race, approximately 70 riders. Then on 1 minute and 20 seconds, 3 chasers. 3 achtervolgers dus op die eerste groep. We zitten op 1 minuut en 20 seconden. Allemaal ter hoogte van het 3 kilometer punt. We zitten zometeen al weer binnen het rode vod. Met die eerste groep van 70 dames. Die als eerste zometeen de bel gaan horen voor de laatste ronde. Gaan we doen met zeker Heuts, maar ook met Epin Tummers. Uiteraard ook met Gauws Vastgoed. Met Chapeau Catering en CSU. Mooie namen in de kopgroep der sponsoren van deze Ladies Challenge hier op Waterslijn. De jury 2 voor de wedstrijd uit, onze ordonnance daar in beeld. En dan gaan we zo meteen kijken naar dat peloton. Peloton van 7 dames die dan als eerste op weg gaan naar de bel voor die allerlaatste ronde. En dan gaan we kijken hoe de vlag erbij hangt. Of het nog steeds de Spaanse dames zijn die daar die eerste groep volledig in de greep hebben. Maar voorin zagen we ook de draagster van die witte trui, de genoemde Maria Okrusinska. Zij is dus de grootste tegenstander van Paula Ostistako, de leidster in het klassement. De draagster van de gele trui. Beide dames inmiddels op gelijke hoogte wat betreft de secondjes. En dat betekent dat ze aan het einde van de wedstrijd die de bonusseconden zomaar heel erg duur kunnen gaan worden. We gaan het allemaal meemaken. We gaan zometeen beginnen aan de laatste ronde met het peloton van de junior vrouwen. Nu bezig aan die venijnige lastige klim hier op Waterslijn. Daar komen de dames al in beeld. En dan gaan we ze zometeen mededelen dat we aan de laatste ronde gaan beginnen. Final lap, dernier tour, ultimo giro. Laatste ronde, laatste ronde, final lap, dernier tour. Laatste ronde voor de dames van het peloton. De groep van 70 met nog 1 ronde te rijden. Final lap, ronde van de waarheid, dernier tour. En ook die groep van 70 dames is al behoorlijk uit aan het dunnen. Er wordt al stevig aan de boom geschud door dat hoge tempo. Staat aan de achterzijde van de groep een deurtje al op het kier. En daar al de hoge dames in de tenauwe schoentjes. Met nog 1 ronde te rijden. 1 ronde is er nog te doen voor de dames die hier passeren. Ja, ze zijn wel stuk lijken. Dames ook hier tussen de volgerskaravaan. Onder andere daar gezien Nanette Huizing. Kwam hier zojuist voorbij op een kleine 37 seconden achter de eerste dame. Er is nog 1 ronde te doen voor de eerste groep in de wedstrijd. Het blokje laten we meelopen om te kijken wat de actuele stand van zaken is. Met nog 1 ronde te rijden. Klassementsrijen zitten allemaal in die eerste groep. De strijd om de eindoverwinning voor deze 2025 editie van de Ladies Challenge hier op Waterslijn. Passage hier onder andere van de dame nummer 72.
Betekent Kama Berkholt. Dat er ook voor haar nog 1 ronde is te doen. Van der Brugge hier op een 1 minuut 30 achter de eerste groep in de wedstrijd. Achter de eerste renster in de wedstrijd moet ik zeggen. 1 minuut 30 achterstand voor de dames die hier passeren met de bel voor de laatste ronde. Derde Tour, final lap, laatste rondje. Voor de junior vrouwen hier op Waterslei. Doorkomst hier ook van de dame terug nummer 202, Gabriela Kasmarzik. Namens de Atom Development uit Warschau gaat hier de bel ook mee krijgen voor die laatste ronde. Ben dus op 2 minuten 15 achter de eerste renster. 2 minutes and 25 seconds behind the first rider in the race. With 1 more lap of racing to go. Encore een tour, 1 ronde is er nog te doen. Als we hier ook kijken naar de doorkomst van Strakata. Belletje ook hier voor Chermanova. Ook de passage hier zagen we passeren daar onder andere Rose Megan Cherry. Op 2 minuten 47 achter de eerste renster van de eerste groep in de wedstrijd. 2 minuten 47 achterstand. Elena Lopez kwam hier voorbij op 3 minuten 25 achter de eerste dame in de wedstrijd. 3 minuten 25 achterstand, 3 minutes and 25 seconds. Also voor Victoria Selma Weberg. Ook Romanenko weet dat er nog 1 ronde is te doen op 3 minuten 40 achter de eerste renster. Deze dames krijgen ook nog de bel voor de laatste ronde. The riders now on the way to the finish line. You're too far behind. For you is over and out. It's end of the race. Sorry about that for that, but you're too far behind. It's not secure anymore. The gap between the first riders in the race and the riders now passing the finish line is too big. So end of the race. It's also end of the race here for Andy Schmidt. Als ze te ver achter liggen, worden ze uit de race genomen. Klopt, dan kunnen we het niet meer veilig houden. Ja, nee, ik kan me voorstellen. Ik wil ze op laten staan. Die gasten die een passion in de steek, dat zijn er heel veel van die vorige vechten. Hoor dus dat de groene vlag hier draaien die al deur, dus die moet die eraf halen. So the riders now on the way to the finish line. It's too far behind the first rider, so for you it's end of the race. End of the race. No longer racing in this final stage.
Ja.